Oh ja, Dr. Mario zit er ook op. Dat speelde mijn moeder. Heb ik gezegd? Ja. Kijk, ik even vergeten ben. Dan spreekt hij nog even in, dan kun je erin knippen. Metroid! Ja mensen, we hebben hem horen in Gamers Net Gear, de Nintendo Classic Mini. Het is niet dit ding, dat is de originele. Nee, dit is de Classic Mini, het perfecte kerstcadeautje voor de gamer die van vintage, retro, hipster shit houdt. Als je hem kan krijgen. Ja, want Nintendo heeft zoiets van, oh jullie willen dit? Je zijn helemaal wild hiervan? Dan maken we er maar 100. En de rest mag op eBay en dan gaan mensen doorverkopen. Trouwens, dit is Gamers Net Gear waar je nu naar kijkt. Dit is Peter, ik ben Tom en we bespreken dus de Nintendo Classic Mini die je voor 60 euro op de kop kan tikken. En Pete, wat is het eigenlijk? Het is een trip down memory lane. En het is ontzettend simpel. Het is echt, dit is software die zo makkelijk is dat eigenlijk het al bijna moeilijk is om een hele Gamers Net Gear over te maken. Wel hardware bedoel je dan? Ja, nee, goed, ja, hoe je het aansluit. Er zit niet eens hardware ja. In, dat is gewoon een HDMI-tje los. Ik heb gelezen dat er dus een grafische processor in zit, groter dan de 3DS. Ja. Sterker, maar goed, wat dat... helemaal niet nodig is, maar dat is natuurlijk, ja, je oude tech is niet meer te betalen. Of tenminste, dat slaat nergens op. Oude tech is tegenwoordig duurder dan gewoon een nieuwe chip die waarschijnlijk ook in je telefoon zit ofzo. Ja, dus dat precies. Is, ja. En daar staat alles gewoon op. Er staan 30 games op pre-installed. Ik heb ook mijn oude NES meegenomen. Ik zal even ook de oude games laten zien, die er ook nog bij zitten. Inclusief boekje, jongens. Oh my god, Super Mario Bros. 2, dat ging allemaal zo, ging er zo in. Ja, en dit kan dus al niet... Dit kan niet met de Classic. Nee. Want deze zit natuurlijk helemaal vast. En er staan 30 games op pre-installed. Het zullen dus ook nooit meer games worden. Nee, want er kan niks in of uit. Nee. Dus het is, maar 30 games, zijn dat wel een beetje de greatest hits dan? Het zijn de greatest hits. Er wordt online een beetje geklaagd over een aantal titels zoals Battletoads en DuckTales. Dat zit er allemaal niet in. Ja. Maar alle grootste titels van Nintendo zelf sowieso. Dus dan hebben we het over natuurlijk alle Mario games, alle Zelda games. We hebben Kirby erin zitten. Donkey Kong? Donkey Kong natuurlijk. Final Fantasy, dat is dan niet meer Nintendo. Maar Final Fantasy zit erin. Hoe heet het? Ice Climbers. Dat soort games zit er. Ice Climbers zit er trouwens helemaal niet in. Oh jawel, zit er wel in. Dr. Mario, nou goed. Eigenlijk Nintendo's and Greatest Hits. 30 games voor 60 euro. Als je ze op de Wii of Wii U los wil kopen, ben je 5 euro stuk kwijt. Dus alleen daarom al is het al een hele goedkoop apparaat eigenlijk. Ja, en het ziet er ook gewoon leuk uit. Hij ziet er super schattig uit. De controllers zijn exact hetzelfde, behalve de aansluiting. Dus als je nog een oude NES hebt en je wil je oude NES-controle op aansluiten, dat kan niet. Maar het zijn een beetje die connectoren die ook op de Wii-controle zitten, toch? Ja, en sterk nog, daar kun je ook mee spelen. Je Wii of je NES Classic games die je op je Wii koopt, daarvan zijn een aantal ook nu speelbaar met deze nieuwe controle. Oh, dus als je de controle los hebt en je zet dit ding uiteindelijk in de kast, dan kun je die controles dus nog los gebruiken door hem in de Wiimote te klikken op je Wii U. Ja, wat ervoor betekent dat als je al die games al los zou hebben gekocht ooit, je koopt deze controle los, kost een tientje, hij is los, ook niet meer te verkrijgen, maar straks natuurlijk wel. Dan kun je dus je oude games ook spelen op de NES manier. Maar goed, dan heb je niet die poepie. Nee, dat is wel heel schattig. Sowieso, hij is natuurlijk super klein. Hij wordt ook gewoon gepowered door USB. Ja. Door micro-USB. Ja. Wat serieus best wel handig is, dat je niet met een of andere voeding moet hangen. Maar dat je hem eigenlijk gewoon ook, je zou hem in je computer kunnen doen. Ja. En hij is HDMI-out. Dus je kunt hem overal op aansluiten, upscalen. Ja. En is leuk voor streams, want dat heb jij ook al gedaan, hè? Ja, ik heb ermee gestreamd. Super fijn. Overigens zit de HDMI-kabel er ook nog eens eventjes bij. Dan bespaart je ook weer een euro of 5. Nee, maar serieus. Nintendo zal denken, waarom zeg je dit nou? Vorige keer bij de 3DS hebben jullie hem eruit gehaald. Dan moest je opeens een oplader loskopen. Hier in dit geval zit zelfs de HDMI-kabel erbij. Dus helemaal plug and play. Het zit wel allemaal 4x3. Maar het vet is, er zitten ook wat opties bij. Je kunt al je games saven. Dat is voor sommige games wel echt nieuw. Bijvoorbeeld Mario Bros. 1. Ja. Die moest je altijd in één keer uitspelen. Je kunt nu altijd op elk willekeurig moment in de game hier op de reset-knop drukken. Die reset-knop die doet namelijk niet meer resetten, dat is je save-knop. Oh. Vervolgens stopt de game, kom je in het hoofdmenu en staat er een save-knop. Je kan per game kun je 5 save-punten kiezen. Holy shit. En dan kun je al je games saven op welk moment je wil. Oh, dus door op fysiek een knop te drukken. Hoe vet is dat? Oké, die fysieke knop is al tof, maar sowieso het feit dat er nou een save-functie op zit is echt gewoon een extra feature voor al die games. Niet voor allemaal. Er zaten wel games bij met een save-feature. Bijvoorbeeld Mario Bros. 3 kon het al wel. Maar er zitten ook wat oudere games waar dat niet kon. En daarvan is het super handig. Ja, het is super vet. Dus dat werkt allemaal prima. En er zitten nog wat andere features op. Je kan namelijk je oude televisiemodus aanzetten. Huh? Ja, want de games... Verandert je plasma in één keer in een beeldbuis? Of? Nee, ja.
Nou, eigenlijk wel. Het beeld wat je vroeger kreeg uit een beeldbuis, wij denken dat is hetzelfde als wat je nu op je monitor ziet, dat is helemaal niet waar, dat was nog lelijker. Dus het is niet alleen 4x3. Interlaced van die scanlines voilà, overal doorheen. Dat kun je instellen. Er zit een feature op je oude televisie, feature, en dan maak speelt je het eigen televisie lelijker. Ja, nee, maar serieus. Maak je beeldschermmonitor, want je speelt op een monitor, maak die lelijker. Dat zit er ook nog eens in. Oké. Okay. Super vet. Ja, ze hebben er daadwerkelijk aan gewerkt. Ik heb één, zeg maar, kanttekening. Is dit niet... Weet je, is het niet... Komt het niet na een half uur in de kast terecht? Weet je wel, omdat je denkt van, haha, leuk, ziet er gaaf uit, 30 games. Ga je ze ook daadwerkelijk spelen? Of is het zo van, oké, je start ze allemaal even een keer op en daarna leg je dat ding echt gewoon in de kast voor de mooi eigenlijk? Nou, de vraag is natuurlijk, wat voor soort vrienden heb je thuis en vinden die dit vet? Of want, heb je vrienden? Heb je vrienden, is al één. Nou kijk, ik ben inderdaad niet iemand die dit in mijn uppie heel veel gaat oppakken. Behalve Super Mario Bros. 3, die ga ik nog wel een keer uitspelen. En misschien Zelda 1. En misschien de eerste Zelda, ja. Omdat ik dat nog een keer wil beleven. Alleen, het is natuurlijk vooral leuk als je vrienden thuis hebt. Ik bedoel, dan die af en toe langskomen. Dan is zo'n NES, bedoel, we klagen met z'n allen enorm over het gebrek aan couch co-op, er is geen splitscreen meer. Maar met deze dingen... Maar de NES games vaak wel. En niet allemaal, maar heel veel wel. En dat is wel super prettig. En ik kan je er donder op zeggen dat... volgend jaar de SNES Mini komt. Ja, tuurlijk. Want dit is zo'n groot succes voor Nintendo. Ik denk dat ze het zelf ook niet hadden verwacht. Maar ja, hoe kun je het ook met deze pricing, man? 60 euro. Ja, maar ze gaan nu op de kop voor 150 op eBay. Dus Nintendo moet ook denken van... oh, maar wacht. Als we volgend jaar gewoon een groter aanbod hebben, SNES, dan kunnen we ook gewoon meer ervoor gaan vragen. Gratis geld. Gratis geld voor iedereen. Ja, maar even serieus. Hun oude games zijn natuurlijk historisch heel relevant. En voor iedereen heeft dat... En tegenwoordig is vintage ook hip, hè? Ja. Dus iedereen wil vintage en retro, dus... Ja. En waarschijnlijk zijn er mensen die dan deze nog thuis hebben. Ja, dit is niet echt de beleving, ik wil dit, ik wil dit. Dan ga je dat toch lekker doen? Ga je dat toch lekker doen? Ja, dit is wel heel makkelijk. Zeker als je ook wil streamen. Ik bedoel, streamen is gedoe. Het kan op HDMI. Zeker als je nu, zeg maar, een nieuwe tv hebt, is het al gedoe met je oude NES. Want er zit helemaal geen ingang in die dat ondersteunt. Nee. Dus want er zit alleen HDMI in nieuwe tv's. En nieuwe HDMI. Maar niet meer die oude shit. Nee, inderdaad. Dus ja, het is nee. Echt gewoon een... Het is echt het ideale Sinterklaas cadeau. Dat klinkt een beetje leem, maar het is echt zo. Als je hem op de kop kan tikken. Trip down memory lane voor 60 euro. Nee, maar 60 euro is ook genoeg als je, zeg maar, met een groep van bijvoorbeeld 6 vrienden bent. Uh-huh. Allemaal tientje leggen. Is het al leuk gewoon om aan een vriend cadeau te doen? Dus snap je wat ik bedoel? Het is niet eens alleen voor het duren. Cadeautip van Peet. Cadeautip van Peet. Lijstje.nl, kun je het allemaal terugvinden. Maar nee man, het is echt super vet. Ik ben blij dat ze dit hebben gedaan. Dus, Nintendo komt altijd terug. Al heeft Nintendo het zwaar, ze komen met Pokémon Go of met de NES Mini, weet je. Het is altijd... They always get back on top. They always get back on top, maar dit is het bewijs. Mooi. Gamers and Gear, elke dinsdag zitten we hier weer tech te behandelen. Dit was de NES Mini, de Nintendo Classic Mini. En ja. Tot snel weer op gamers.nl of op YouTube, wat je ook wil. En je kunt liken, subscriben, reactie achterlaten, dat soort dingen doen. En volgende week de PlayStation 4 Pro. Dat is wel echt een heel verschil met dit. Ja, vet. Dat is ook leuk in dat vak. Ja, dat is zo divers. Dat is zo divers inderdaad. Oh,